ik ben in Noord-Ierland en ik ga hier een fantastische roadtrip en citytrip maken. En dan denk je, Noord-Ierland, stond dat op mijn bucketlist? Ik weet het niet, maar ik weet zeker dat je na mijn reis ook onmiddellijk je koffers gaat pakken en deze kant op gaat. En ik begin met een kleine les, want ik ben dus in Noord-Ierland en de hoofdstad van Noord-Ierland is Belfast. We hebben ook Ierland en daar is de hoofdstad Dublin, maar dat zijn dus twee verschillende plekken. Ik ga me natuurlijk helemaal overgeven en onderdompelen in alles wat Belfast me te bieden heeft. Maar voordat ik dat ga doen, heb ik zin in een beetje rust en een beetje natuur. En dat ga ik doen door de Causeway Coastal Route te rijden. Dat is een van de allermooiste kustroutes die je maar kunt rijden. Meer dan 200 kilometer, uitgestrekte vergezichten, hoge kliffen, woeste zee, prachtige kastelen, dorpjes, filmlocaties. Als het goed is, gaat dit een enorm hoogtepunt worden. Iedereen die Game of Thrones heeft gezien, die zal deze plek meteen herkennen. Want dit is een filmlocatie uit die serie. Helemaal aan het eind van deze weg staat een fantastisch mooi wit landhuis. Gebouwd in de 18e eeuw door de Stuart family. En die mensen die wilden een beetje indruk maken op de gasten die ze zouden gaan ontvangen. En om dat te doen hebben ze 150 beukenbomen langs de kant van de weg geplaatst. Zodat iedereen die aankwam rijden al meteen helemaal onder de indruk werd. We gaan naar de volgende stop, Dunluce Castle. Dit is Dunluce Castle. Dit is een van de alleroudste kastelen die nog over is gebleven aan deze kust. En als je alleen al denkt aan de gedachte dat er dus meer dan 500 jaar geleden hier mensen dit gebouwd hebben. 30 meter boven de zee, adembenemend uitzicht. Ik vind het echt romantiek. Het is ongelooflijk. Dit uitzicht, echt waar, ongelooflijk. Echt fantastisch. Een van de verhalen over deze plek is dat tijdens een groots mooi diner, opeens al die keukens van de rots afstorten in de grote woeste kolkende zee. 7 bedienden zouden daarbij het leven hebben gelaten. Is maar net de vraag of dit waar is, maar feiten moeten een goed verhaal niet in de weg staan. Het is zo indrukwekkend om daar te staan tussen al die geschiedenis en al die natuur. Ik had van tevoren plaatjes gekeken online, maar als je daar helemaal in het echt staat, ja, adembenemend. Ik ben nu onderweg naar de volgende stop, de Giant's Causeway. Meer dan 40.000 hoekige rotsformaties. Daar is natuurlijk een wetenschappelijke verklaring voor. Maar de leukere verklaring is eigenlijk de urban legend. Dat er 2 reuzen waren. Eentje hier aan de Noord-Ierse kant, Finn McStool. En die had een gevecht, of een ruzie eigenlijk, met een andere reus aan de overkant van het water in Schotland. En om hem te pakken te nemen, heeft hij een dam gebouwd. Helemaal aan de overkant. Maar eenmaal daar werd hij weer teruggejaagd door die Schotse reus. En die heeft vervolgens die dam helemaal aan stukken geslagen. En wat er overblijft is hier aan deze kant een klein stukje en exact aan de overkant aan Schotland. Oké, dit is dus de Wishing Chair. Een van de vormen die ze hier inzien. En nou is het zo dat als je hierop gaat zitten en dan 3 keer met je kont schudt, dan wrijf je je geheim in de Wishing Chair. Je mag het aan niemand vertellen, maar al je wensen komen uit. Oké, goed wensen. Ik zit nu al bijna de hele dag in de auto en ik begin wel een klein beetje honger te krijgen. En als je in Noord-Ierland bent, dan ga je natuurlijk op zoek naar fish and chips. Kijk, je kunt natuurlijk niet naar Noord-Ierland en dan geen fish and chips bestellen. Ik zit hier in mijn auto. We gaan naar de volgende stop, Carrickarreath. Dat is een hangbrug hoog boven de zee. Voor wie geen hoogtevrees heeft, is dit een hele leuke stop aan de route. Al zo'n 350 jaar wordt dat eiland, Carrick, verbonden door een touwbrug met het vasteland. Die brug die is hier ooit opgehangen door de lokale vissermannen. Want hier door die gleuf alle zalmen zwemmen. En als ze dan vanaf die brug hun netten in het water hingen, dan konden ze heel makkelijk die zalm uit de zee vissen. Vandaag is die brug gesloten omdat het te hard waait. Maar als je mazzel hebt, dan is die open en dan kun je al wiebelend naar de overkant. We gaan nog meer mooie uitzichten bekijken. De volgende stop is Torhead Road. Ik ben nu de Torhead Road aan het rijden. En eigenlijk zou ik je willen aanraden dat als je dit met iemand gaat doen, zorgen dat die ander rijdt, zodat jij op de bijrijdersstoel kan zitten en alleen maar om je heen kan kijken. Want het is echt, je rijdt gewoon alsof je door een film heen rijdt, maar dat het dan echt is. Prachtig, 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 prachtig. En dan heb je die ongelofelijke route gehad en dan word je ook nog eens beloond. Dit uitzicht.
Mijn eerste dag zit erop. Ik ben weer aangekomen in mijn hotel. Ik denk dat ik wel een biertje heb verdiend. Wat een dag. Ik ben echt best een beetje rozig van de hele dag achter het stuur zitten en alle wind in mijn gezicht en die ongelooflijke hoeveelheid indrukken. Eén ding weet ik zeker, ik slaap vannacht als een roos. Dromend over ridders, kastelen en naar beneden stortende keukens. Hier ga ik nu even van genieten en dan morgen ga ik Belfast in. Cheers. Wil je weten wat ik nog meer heb gedaan tijdens deze reis door Noord-Ierland? Kijk dan hier de andere afleveringen.